is de allereerste Caribbean Climate and Energy Conference ooit en het is echt een groot succes. We hebben een Koninkrijksdag gehad, waarbij de zes eilanden van het Koninkrijk in Nederland echt hele goede gesprekken hebben gehad over een gezamenlijke klimaat- en energieaanpak. Maar ook de internationale dag was een groot succes, want je merkt dat de Caribische regio eigenlijk voor het eerst zo intensief is samengekomen, ervaringen uitwisselen, maar ook kijken hoe kunnen we de komende jaren die hele Caribische regio meer climate resilient maken.